Het ministerie van Sport en Jeugdzaken heeft vanmorgen in het Andries Beo-gebouw de interdepartementale commissie voor buurtwerk en gemeenschapsontwikkeling geïnstalleerd. Het doel van de commissie is concrete richtlijnen te formuleren die zullen regelen op welke voorwaarden er met vertegenwoordigers van buurtorganisaties en gemeenschappen gewerkt kan worden. Volgens John de Goyo, minister van Sport en Jeugdzaken, heeft de regering het buurtwerk geëvalueerd en de conclusie is dat het belangrijk is een structurele aanpak los te laten op het buurtwerk. Wat we vanuit het ministerie van Sport en Jeugdzaken in het kader moeten doen, is dat we ook hebben bekeken de doelgroep. Wanneer we praten over jongeren en we analyseren de demografische cijfers in dat kader, dan merken we dat de generatie jongeren vandaag de dag de grootste generatie ooit is. Vandaar dat het van belang is dat in het profileren, in het werken met de doelgroep, dat er goede structuren worden ingezet. Het initiatief van vandaag moeten we helemaal in dat kader zien. In het algemeen beleid van het ministerie van Sport en Jeugdzaken is er specifieke aandacht voor een op geïntegreerde wijze uitvoeren van het sport- en jeugdbeleid. We zijn ons bewust van de belangrijke rol die vertegenwoordigers van buurtstructuren en gemeenschappen kunnen en moeten vervullen in dit kader. John de Goyo, minister van Sport en Jeugdzaken. Volgens de commissievoorzitter Dina Westva zal de werkwijze van de buurtcentra centraal staan. Het is aangegeven door de minister dat je dit alleen kan doen door te communiceren en te discussiëren met mensen vanuit de buurten. Zo kom je erachter wat de behoeften en de interesses zijn van deze buurt. Voor verschillende beleidsgebieden is het van belang dat er gewerkt wordt in de buurten. Om te beginnen met het jeugdbeleid, maar ook het sportbeleid, het criminaliteitsbestrijdingsbeleid, maar ook het gezondheidsbevorderingsbeleid. Ik kan zo doorgaan. Zie daar het belang van het interministerieel karakter. Waar het om gaat is dat we met z'n allen ons moeten gaan inzetten voor dit werk. Aldus Dina Westva, interdepartementale commissievoorzitter voor buurtwerk en gemeenschapsontwikkeling. Zij sprak vanmorgen na de installatie van de commissie, die uit leden van 7 ministeries bestaat, te weten Sport en Jeugdzaken, MINOC, Volksgezondheid, ATM, JUSPOL, RO en SOSAVO.